Ja, we zingen voor u als het Heere maar komt. Het koor zongt voor de 100-jarige vrouw Eppenga een speciaal afscheidslied. Muziek is alles voor haar. Maar ik heb een heel leven gezongen. Ja. En ik mag graag zingen. Als er een koortje is, dan probeer ik er bij te wezen. Ik ben hier al 20 jaar bij geweest. Ja. Het is sowieso bijzonder voor u als koor om een 100-jarige binnen je koor te hebben. En dan iemand die zo actief betrokken is en altijd nog heel goed zongt. Dat is gewoon geweldig. Maar ik wens u nog heel veel plezier. En daarom ik een blomke van de wethouder. Ik wist het wel wat, maar ja, ik voelde me al mijn lichaam en mijn geest rustig aan, weet je. Ja. Het is mooi geweest. Als iemand naast haar een beetje onwis is van de stem, dan draait ze haar holle even die richting uit. Zo van, ja, maar een beetje naar mij. En dan loopt ze die persoon er weer bij. Heel onopvallend. Als ik nu eens geleefd had, dan was ik zangeres geworden.